Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die via de livestream met ons verbonden zijn. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar mevrouw Ali Pas Anema, de teller 6. De eerste collect is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is dominee Glashouwer uit Harlingen. U hebt gezien dat hij met een stok loopt, want hij is... dat vertelt hij misschien direct zelf wel. Dan maai ik het gras weer voor zijn voeten weg. De lector is Artie Roon en de organist is Otto Roelofsen. Ons intochtlied is Psalm 27, versen 1 en 2. En we zingen dit indien mogelijk staande. Na de dienst is er koffie drinken. Dan wensen we elkaar een gezegende dienst. De Heer zij met u. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde en ook ons geschapen heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit loslaat wat zijn hand begon. Zingen wij ook staande het derde vers van Psalm 27. Oh
Ja, dat is de spanning van een dienst. Vrolijk, feestgerij en intussen een wereld waarin ook vijandschap en narigheid en ellende is. En die spanning komt aan het begin van de dienst ook samen in het Kyrie-gebed en de lofzang die daar weer op volgt. Het Kyrie-gebed, het gebed op ontferming willen wij, althans daar wil ik u voor uitnodigen, vanmorgen zingen in lied 999, alle 4 versen. 997. Vele duizenden ontheen, gevlucht uit eigen land, beducht voor tirannie geweld, voor dood, voor moord en brand. Genade, Heer, voor ons gebed, zie deze ons mensen hart vol vreugde, de harde hand liet slaan. Een straat in redeloos gestrijd, de nacht lijkt aan het kwam. Genade, Heer, voor ons gebed, zie deze en binnen heerst de bittere het woord wordt afgeheid. Dit huis wordt niets gelegenheid, vervul uw schaamte en genade, Heer, voor ons gebed, zie deze O God, uw groot begrijpend hart en onze angst en pijn. Genees de zieke wereldwijd, zodat zij voedzaam zijn. Genade, Heer, voor ons gebed, zie deze Zo roepen wij om genade in een wereld vol schuld en nood. Maar laten wij ook vasthouden aan de naam van de Heer, een naam die een belofte inhoudt. Heer, ik zal er zijn voor jullie. Dat wij die naam prijzen, want zijn barmhartigheid kent geen einde. Ons lied van hoop en lofprijzing is Psalm 27, vers 7.
Laten wij bidden voor de opening van het woord. Heer, wij wachten op u. Wij wachten op u en houden ons onversaagd. Maar laat het wonder dan ook gebeuren, dat door gewone woorden heen, gewone mensenwoorden heen, wij uw stem opmerken, die ons aanspreekt, die ons goed doet, die ons kracht geeft, die ons helpt om het uit te houden in deze wereld als mensen van u, uit te houden in liefde, verbonden met Jezus Christus onze Heer. Amen. Wij gaan nu luisteren naar de schriftlezing. Dat wordt doorgaans genoemd, waar wij naar gaan horen, uit een rede van Jezus over de laatste dingen. Ik zou het liever noemen een rede over de extreme dingen. Wij luisteren naar de lezing uit Lucas en daarna zingen wij van lied 462 de versen 1, 2 en 4. Ja, het staat er al. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het evangelie van Lucas, hoofdstuk 21, de versen 5 tot en met 19. Toen er gesproken werd over de tempel, over de mooie stenen en wijngeschenken waarmee hij versierd was, zei hij: wat jullie hier zien, er zullen dagen komen waarop geen steen op de andere zal blijven. Alles zal worden afgebroken. Ze stelden hem toen de vraag: meester, wanneer zal dat allemaal gebeuren en aan welk teken kunnen we het herkennen? Jezus zei: let op, laat je niet misleiden. Want er zullen velen komen die mijn naam gebruiken en zeggen: ik ben het. Of de tijd is gekomen. Volg hen niet. Als jullie berichten horen over oorlog en opstand, raak dan niet in paniek. Die dingen moeten eerst gebeuren, maar dat is nog niet meteen het einde. Hij vervolgde: het ene volk zal tegen het andere ten strijde trekken en het ene koninkrijk zal de strijd aanbinden met het andere. Er zullen zware aardbevingen komen en hongersnoden en epidemieën alom. En er zullen aan de hemel grote en verschrikkelijke tekenen verschijnen. Maar eerst zullen jullie worden mishandeld en vervolgd en uitgeleverd aan de synagogen. Jullie zullen worden opgesloten in de gevangenis en worden voorgeleid aan koningen en gouverneurs omwille van mijn naam. Dan zullen jullie moeten getuigen. Bedenk wel dat jullie je verdediging niet moeten voorbereiden. Want ik zal jullie woorden van wijsheid schenken die door geen van je tegenstanders kunnen worden weerstaan of weersproken. Zelfs je ouders en broers, verwanten en vrienden zullen je uitleveren. Sommigen van jullie zullen worden terechtgesteld en jullie zullen door iedereen worden gehaat omwille van mijn naam. Maar geen haar van je hoofd zal verloren gaan. Red je leven door standvastigheid. We zongen lied 462, de versen 1, 2 en 4.
een aantal jaren geleden heb ik een beroerte gehad, waardoor ik aan de linkerkant helemaal verlamd was. En ik heb een aantal maanden revalidatie gehad, dus dit is eigenlijk wel aardig bijgetrokken, maar ik waag mij niet zo erg aan het traplopen op vreemde trappen, vandaar dat ik beneden blijf staan. Verder heb ik gelukkig, mijn spraakvermogen is intact gebleven, evenals mijn denkvermogen. Er is tenminste niemand die er mij openlijk op betrapt heeft dat wat in de war geraakt is. Gelukkig heb ik ook geen last van overprikkeling, kortom, ik tel mijn zegeningen dag aan dag. Maar ik ga niet de preekstoel op. Gemeente van de Heer. Paken, u gelooft toch niet dat er een God is? Kijk dan eens naar al die ellende in de wereld. Gaza, Oekraïne, al die overstromingen en dan een poosje geleden die aardbeving. Als er een God zou zijn, dan zou hij dat toch nooit laten gebeuren, Paken. Gelooft u echt dat er een God is? Ik denk, gemeente, dat wij dit gesprek wel herkennen. Wordt het niet hardop uitgesproken, dan toch wel in stilte. Want het vindt meer dan eens plaats. En we begrijpen ook dat Paken geen sluitend antwoord kan geven op deze pijnlijke vraag van zijn kleinzoon. De Paken die ik in gedachten heb, zei zoiets als, ja, maar jongen, heel veel kwaad in de wereld wordt door mensen gedaan, niet door God. Daarom mag je God daar ook niet de schuld van geven. En zelfs de rampen die jij noemt, hoefden niet zoveel slachtoffers te maken als mensen anders zouden leven en elkaar beter zouden helpen. Zoiets zei die Paken. Maar laten we eerlijk zijn, dat antwoord klopt wel, maar het is niet afdoende. De vraag naar Gods doen en laten blijft. En nog iets, wij zijn niet de eersten die met deze vragen worstelen. Al zolang mensen zich bewust zijn van het wonder dat ze leven. Al zo lang mensen met open ogen leven en vragen durven stellen naar de zin van het bestaan, zo lang al roept de aanwezigheid van ziekte en pijn, van oorlog en verderf, angst en wanhoop op. In het Bijbelgedeelte van Lucas dat wij vanmorgen gehoord hebben, geeft Jezus een hele opsomming van de ellende. Strijd tussen volken, aardbeving, hongersnood, in die epidemieën en op individueel niveau mishandeling, verraad, moord. Dan hebben wij nog maar de helft van dat Bijbelgedeelte gelezen. De helft van die reden over de extreme dingen. Ik denk dat het nodig is, gemeente, te weten dat de eerste christenen vreselijke dingen meemaakten. En zij niet alleen trouwens, ook de Joden met wie hun lot lange tijd verbonden was. Heel scherp bleek dat tijdens de belegering en verwoesting van Jeruzalem rond het jaar 70 na Christus. Zo'n gebeuren is een opeenvolging van actie en reactie en weer daar een reactie op en zo gaat dat heen en weer. Maar laten we maar zeggen dat het begon toen de Romeinse procureur in het jaar 64 de gouden schatten uit de tempel roofde. Vlak daarop begon de Joodse ondergrondse met moordaanslagen op Romeinse sympathisanten. En dat liep zo uit de hand dat het Romeinse leger
optrok tegen Jeruzalem. Maar bitter genoeg heerste er in Jeruzalem grote oneenigheid tussen de verschillende Joodse groepen. Daar werd soms de ene door de andere vermoord in Jeruzalem, terwijl de Romeinse legers rond Jeruzalem lagen. Gevolg was dat Titus de stad in kon nemen in het jaar 70 en Jeruzalem met de grond gelijk maakte. Voor alle zekerheid liet hij een kwart van de Joden in Judea ombrengen, doodmaken. Een kwart van de Judeërs. En nog eens 10% werd als slaaf verkocht. Vreselijk. Wij kunnen dat alleen met woorden aanhoren, maar ons daar nauwelijks een voorstelling van maken welk een wanhoop dat bij mensen teweeg brengt. En te midden van deze verschrikkingen leefden ook de Joodse volgelingen van Jezus. Voor een deel, want op een gegeven moment hebben de christenen kans gezien om Jeruzalem te ontvluchten en hebben een goed heenkomen gezocht in Pella. Nou weet ik niet of hier sommigen van jullie ook familie in Amerika hebben, maar daar is ook een Pella en dat is ook genoemd naar dat Pella waar deze eerste christenen naartoe gevlucht zijn. Het was dus ook een vluchtplek, een goed heenkomen. Paken, als er een God zou zijn, dan zou hij dat toch nooit laten gebeuren. Misschien hebben die christenen de vraag niet op deze manier gesteld, maar dat hun geloofsvertrouwen zwaar op de proef gesteld werd, kan iedereen zelf wel bedenken. En dan herinnert Lucas zich een lange rede van Jezus vlak voor zijn dood. Jezus had zijn vrienden niet een kalme reis beloofd. Jezus had niet gezegd dat de gelovigen voortaan de wind in de rug zouden hebben. Oh nee. Het was geweest toen ze op een muurtje bij de tempel zaten en ze openlijk de schoonheid van dat godshuis bewonderd hadden. Zoals mensen hier met Tjerkepaad binnenkomen en zeggen, goh, wat is deze kerk ook mooi onderhouden. Je merkt dat er liefde in dit gebouw zit. En dan moet ik denken aan dat Boesboekje. Wat een mooi kerk is, zei de toerist, zonder dat het nog beroept wordt. Maar ja, een kerk is ervoor om gebruikt te worden. Hè. Maar dat je hier zo kijkt en denk je, nou, die kerkrentmeesters doen goed werk. Zo zaten ze daar naar de tempel te kijken. En te genieten van alles wat daar met mensenhand was opgebouwd. Maar Jezus had het onvoorstelbare gezegd. Hij had gezegd, geen steen van deze tempel zal op de andere steen achterblijven. Het onvoorstelbare. Immers, voor Joodse gedachten was de tempel zo ongeveer het enige waar je vast van op aankon. O ja, er zou misschien strijd komen, maar God zou over zijn tempel waken. Daar waren ze zeker van. Die zou een rots in de branding zijn. Nou, forget it, had Jezus gezegd. Geen steen op de andere. De mensen voor wie Lucas 60 jaar later schreef, wisten uit eigen waarneming hoezeer dit woord waar geworden was. Het onvoorstelbare was wel gebeurd. Geen steen was op de andere gebleven. En ook dat andere waarover Jezus gesproken had, vond plaats. Oorlog, mishandeling, verraad. Maar daar ging het Lucas uiteindelijk niet om.
Het ging hem er niet om te zeggen, ja, Jezus heeft het al voorzegd. Nee, Lucas wilde erop attenderen dat Jezus daarbij nog iets anders gezegd had. Namelijk, al die ellende is niet het laatste. Het is niet het einde. Dood en verderf, zo loopt het niet af. Aan het einde zal toch Gods bedoeling met het leven werkelijkheid worden. En met een Bijbelse term, aan het einde, we hebben dat niet helemaal uitgelezen, want ik dacht dat hebben we, nou ja, dit is al meer dan genoeg ellende wat we gehoord hebben vanmorgen, maar aan het einde staat dat de Zoon, de mensenzoon zal komen in heerlijkheid. God zal zijn mensen redden van de ondergang. De geschiedenis van het leven gaat niet ten onder in de chaos van kwaadaardigheid. God is trouw aan wat hij schiep. Gemeente, ik vind die reden van Jezus heel bijzonder. Zoveel erge dingen en toch niet het geloof in Gods liefde en trouw opgeven. En zeg niet dat het gemakkelijke woorden van Jezus waren, want vlak daarop is hij zelf verraden, vernederd en gekruisigd. Zoveel erge dingen en toch niet het geloof in Gods liefde opgeven. Ergens zegt Jezus met een citaat uit het boek Daniel, die dingen moeten gebeuren. Blijkbaar is het niet te keren. Blijkbaar behoort het tot de geschiedenis die God met zijn schepping gaat, dat er vrijheid is. Ook een vrijheid ten kwade. Vrijheid om zelf ons leven voor een deel te bepalen. De vrijheid ook om ruzie te maken. De vrijheid om de kop in de nek te gooien en een dwars mens te worden. De vrijheid om oorlog te voeren. Ons leven is daar niet tegen beschermd. En slechts voor een deel kunnen wij ons verweren. En bij die vrijheid in de schepping ten kwade behoren blijkbaar ook de ziektes naar lichaam en ziel. Dat je een beroerte kunt krijgen. En behoren de aardbevingen en de overstromingen en de stomme ongelukken. Gemeente, ik weet ook niet waarom. Ik heb ook niet een sluitend antwoord op de vraag van de kleinzoon aan zijn paken. Alleen houd ik mij vast aan het woord van Jezus, dat niet de afbraakmachten het laatste woord zullen hebben, maar dat God zelf zorg draagt voor een goede afloop. En, zo benadrukt Jezus, intussen is het dan zaak dat wij zelf zorgvuldig en liefdevol met elkaar blijven omgaan. Dat wij niet gewild of ongewild handlakkers van het kwade worden. Intussen is het zaak dat wij zelf trouw blijven aan het goede. Want ondanks alles heeft alleen het goede echte toekomst. Niets is hier blijvend, maar wat gedaan werd uit liefde behoudt zijn waarde. Gemeente, het is vandaag de zondag van de voleinding. Op verschillende plaatsen worden nu de namen ook gelezen van de mensen die het afgelopen jaar ons ontvallen zijn aan de dood. U hebt dat rond 1 november gedaan. Maar de zondag van de voleinding zou je dus ook de zondag van de goede afloop kunnen noemen. Volgende week beginnen we met de adventstijd, maar nu dus de zondag van de goede afloop. Ik vind het mooie dat in de traditie van de kerk tegen alle narigheid in deze zondag genoemd wordt de zondag Christus Koning. Dat is onze diepste belijdenis. Jezus is Heer.
Christus koning. Want daaraan willen wij vasthouden. De goede afloop voor onszelf, voor onze dierbaren die wij verloren hebben, voor de mensen met wie wij ons verbonden weten, als we kijken naar de tv, als we lezen in de krant. Het kwaad, de dood, het blijft een raadsel en een aanvechting. Het is onvoorstelbaar en toch gebeurt het. Hoe troostrijk is het om te luisteren naar de woorden van Jezus. Geloof me, zei hij, verderf en dood zijn niet het einde. Zo loopt het niet af. De geschiedenis van het leven gaat niet ten onder in chaos en kwaadaardigheid. Ik geloof in de vergeving van de zonden, de wederopstanding van het vlees en een eeuwig leven, zingen wij in een oude geloofsbelijdenis. En uiteindelijk zal toch Gods bedoeling met het leven werkelijkheid worden. God zal zijn mensen redden van de ondergang. En enkel alleen dan, en alleen op die manier, zal de schrijnende vraag van de kleinzoon aan zijn paken een bevredigend antwoord vinden. Mogen God ons tot die dag bewaren bij het geloof, de hoop en vooral de liefde. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Zingen wij lied 755. En we zingen dat in het Fries. Zo horen spelen, denk ik dat er ook in de hemel een orgel is. Gemeente, laten wij danken en bidden.
Goede God, wij danken dat wij leven. En dat wij uit uw liefde geboren zijn. Wij danken u dat u trouw bent aan wat u hebt voortgebracht. Heel uw schepping. En dat u niet loslaat uit uw hand begon. Wij danken u voor alle mensen die tegen de nood in de hoop levend houden. Wij danken u voor de woorden van Jezus onze Heer, die het met zijn eigen leven ook heeft onderstreept. Dat het einde goed zal zijn. En wij bidden u dat alle mensen met geloofsvertrouwen om ons heen zullen blijven. Want wij hebben hen nodig als wanhoop, als aanvechting ons overvallen. O God, u kent ons. Wees dicht bij ons. En leg uw hand op ons schouder als wij energie tekort komen. Wij bidden u voor mensen met wie wij verbonden zijn en van wie wij weten dat ze energie, hoop, liefde nodig hebben. Dat ze niet wegzakken in zichzelf, in depressie of zorgen. En dat er mensen voor hen zullen zijn die op de een of andere manier een stimulans kunnen zijn. Als goede machten om hen heen. Zo bidden wij dat de kerk steeds opnieuw een plek kan zijn waar mensen hun accu kunnen opladen. Dat mensen weer gevoed worden. En mensen van goede wil worden. Hun rug rechten. En zeggen, Heer, hier ben ik om uw wil te doen. Wij bidden voor deze wereld. Waar zoveel ellende is. Het oude godsvolk, Israël, nog steeds opnieuw steeds weer een volk dat weerstand, haat oproept, antisemitisme. Maar toch ook roept dat weer haat jegens anderen op. O God, haat kan toch niks goeds voortbrengen. Wij bidden u, kom met uw geest en grijp mensen in de kraag. Open de ogen zodat ze op een andere manier mensen naar elkaar gaan kijken. Zo bidden wij voor ons land. Maar we denken ook aan de strijd waar wij via de media getuigen van zijn. Dat heilige land dat zo ontheiligd wordt door wraak en haat, dood en verderf. O God, hoe lang nog? Hoe lang nog? Beziel mensen met macht. Dat ze die ten goede zullen gebruiken. Zo bidden wij ook voor de situatie in de Oekraïne. Een winter tegemoet gaan die bijna uitzichtloos is. Laat de kaarsen van de hoop niet doven. En zo zijn er nog veel meer plekken, o God. We denken aan Soudaan. Ach, u kent uw mensen. De vrijheid hebt u gegeven, maar begeleid die vrijheid met uw geest. En leid heel uw schepping naar de dag van de gerechtigheid, naar uw koninkrijk. Hoor ook naar ons als wij in de stilte onze persoonlijke gebeden naar u opzenden of alleen maar stil worden.
Verhoor ons, omwille van onze verbondenheid met Jezus Christus onze Heer, door wie wij mogen zeggen, onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Amen. Wij oefenen ons ook elke zondag in het geven, en daar is nu ook weer gelegenheid voor. De gaven zullen nu worden ingezameld en daarna zingen wij lied 423, alle 3 versen staan.
Zo komen wij aan het einde van deze dienst. We gaan straks aan de koffie, maar daarna ook uiteen en ieder naar de plek waar hij leeft. Ontvang de zegen van de Heer om daar ook zelf tot een zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met een ieder van jullie.